Yo, ik ga nu naar het Flieke event. Dit is mijn outfit. Nou, ik zit in de auto. Ik ben onderweg naar het Flieke event van Danique en Monica. Dat wordt gehost door Robert en Momo staat daar natuurlijk, een sieradenlijn. En er is een modeshow van Most Wanted. En George V heeft daar dus ook een stand, superleuk. En daar staat mijn team nu te shinen met een soort rat. Ik ga het zo meteen aan jullie laten zien hoor. Maar weet je nog, Rad van Fortuin, dat idee? En dan kan je dus, elke keer als je draait, maak je kans. En je hebt sowieso, win je zeg maar iets. Maar je kan echt hele leuke prijzen winnen. En daarnaast hebben we een superleuk meisje die schetsen maakt. Fashion sketches van jou. Dus als je al naar de stand komt, kan je gratis een karikatuur van jezelf laten schetsen, zeg maar. Dus super veel te doen op onze stand. En daarom is het er ook mega druk. Ik heb net op Insta-stories gezien dat er een mega rij staat voor de stand. Dat is natuurlijk niet helemaal de bedoeling. Daarom ga ik er nu gauw naartoe om iedereen eventjes gezellige dag te zeggen. Maar het is dus wel echt een razend succes, het evenement van Monica en Danique. Echt heel erg leuk. Ik ben aangekomen op het Flieke event en het is super druk en gezellig. En ik wil eventjes laten zien hoe mooi onze stand is. Hier. En daar is Ro en mijn team. Hallo! En dan mag er aan het rad gedraaid worden en dan heb je dus altijd prijs. Gefeliciteerd! En backstage met deze Flieke lady en haar fiancé. Hi. Dat is een succes, hè? Het is zo gezellig, super druk. Dus ik ga nu weer terug naar de stand. Naar José Veenveld. Waar is José? Waar is José? Zaterdagmiddag en we zijn onderweg naar Wassenaar waar we de gender reveal van meisjes haar baby vieren of gaan doen en die heb ik georganiseerd en ik heb er iets heel gezelligs en spannends van gemaakt. Het is alleen met familie dus we houden dit klein, maar het is wel heel erg leuk want mijn zus en haar vriend weten dus echt niet wat ze krijgen wat hun derde kindje wordt. Dus dat wordt spannend. Oké, we zijn op dit moment bij mijn ouders en Manon van Gender Reveal, die is me aan het helpen met alle voorbereidingen. Daar is Manon met haar hele bus vol met spullen. Hallo! Hallo! Wij gaan nu even wat ballonnen hier opblazen met deze helium tank en de boel versieren. Hier heeft Manon van alles meegenomen. En dan komt de rest zo meteen.
En dan gaan we starten met de review. Nou, alle voorbereidingen zijn nu klaar. Manon die heeft dus 3 gender reveal ballonnen gemaakt. Normaal hoef je er altijd maar 1 te maken. Ja. Dus dit is eventjes wat nieuws. En verder hebben we dus een gender reveal doos hier. Yes. En dan hebben we nog een heleboel andere dingetjes. En die kan ik zo meteen pas aan jullie laten zien. Maar het is in ieder geval nu al leuk. Zo, dus nu is dit de setting met hier de 3 ballonnen. Met mini Len en mini Bas. Zo mooi gemaakt. Echt leuk. What will it be? Oké, alles is nu voorbereid. Ook de geheime dingen die ik nog niet aan jullie wil laten zien, want het moet voor jullie ook een beetje een verrassing zijn. Alles zit op zijn plaats en nu kan iedereen komen. Ik word een beetje zenuwachtig. Dat ze los staat. Joe! Nou, ze staan los. Haast. Hmm. Bijna. Wat? Koekoek. Ja? Nou, Veetje. Nou, Veetje. Zoals jullie kunnen zien, is het dus tijd voor jullie gender reveal. Lang verwacht. Van jullie derde kindje. Dus ik dacht, toepasselijk genoeg doen we 3 ballonnen. Oh, er zitten dus al een blauwe en een roze tussen. Dat is de laatste is tussen de pudding. Dat is het dus, hè? Dus eentje is er al. Dus maar we gaan beginnen met. We starten links. En dan werken we door naar rechts. Gaat Morris de linker doen dan? Als Morris het durft, mag, strak, mag Morris de eerste doen. Maar ja. Gaan we aan de andere kant staan? Oké, dit is. Kijk, met die naald in de mond. Pas op hem hoor, voorzichtig. En dat geeft een hele harde knal, hè? 1, 2. Oh! Dat er niks uitkwam, toch Moor? Dat was niet leuk, hè? Je had verwacht. Of en hier komt ook niks uit, hoor. Nee. Even kijken. Voorzichtig. Een puppy. Kunnen we hier aan trekken? Moeten we dit hier aan trekken? Ja, dat moeten jullie samen doen. Kom maar, trekken. Nou, gaan we de deksel eraf halen, Moor. Oh. En wat zit erin? Hey. Oh. Maar het is weer roze en blauw. Nou, die ballonnen past prachtig bij. Kijk, want wat staat er op de ballonnen? Sister and brother. Sister. Nou weten we sister or brother. Oh, jeetje, jongens. Dit was heel erg lullig, maar ik ga eventjes de taart halen. Oké. Oh, nu gaat het. Oh, zaak. Zaak. Dat is mooi. Dat is mooi. Nou hoor. Jeetje. Tada. Oh, wow. Nu zijn, hè? He or she, what will it be? Oh, wat is die mooi! Okay. Len en Bas, zijn jullie er klaar voor? Jullie moeten de onderste laag van de taart aansnijden, zo. Gaat niet ontploffen. Oké, okay. Nou, ik kan niks beloven. Oké, okay. Morris, Eline, komen jullie ook?
Zo, hoofdrolspeler, dat heb jij goed gedaan. Nee, hebbeltje. Hé, arme circushond. Het is zondag op dit moment en Alexis ligt eventjes te slapen. Nick en ik hebben heerlijk kunnen uitslapen samen met Alexis. Na haar flesje van 7 uur viel ze namelijk weer lekker in slaap, dus we zijn lekker lang blijven liggen. Jamie is nu onderweg naar mij toe en we gaan eventjes wandelen naar Gelderlandplein samen met Alexis. Dus ik ga zo meteen haar, nou ja, ze moet eventjes wakker worden. En dan leg ik haar over in de kinderwagen en dan gaan we eventjes wandelen. En eventjes lunchen bij Pain Quotidien. Ik had vanmorgen nog even mee zus aan de lijn en Bas aan de lijn dat Morris helemaal overexcited was na de gender reveal van gisteren. Die hield er niet over op, dus die sliep pas rond middernacht en die werd vanmorgen pas heel laat wakker. En ik denk dat dit echt iets is wat hij heel zijn leven niet meer vergeet. Dus ik ben heel erg blij hoe het allemaal is gegaan. Het was echt lachen. Nou, Alexis wil liever een hap van de wafel. Nee, ik heb een hapje voor jou. Zo. Nou, Alexis, er eten is er ook. Yummy, dat is lekker, hè? Zo. Nou, Alexis die wilde niet slapen. Dus die heeft weer lekker de boel wakker gehouden in het restaurant. Alles draaide om haar. We zijn nu weer lekker terug aan het wandelen. Na een kleine boodschap. En kijk eens even wat een prachtige schoenen zo Jamie aan heeft. We hadden niet afgesproken dat we zouden gaan wandelen. Ik kwam aan op zulke paden, dus ik moest eventjes een schoenen change doen. Zo. Nee, fris neus halen. Ik denk dat ze ook wel een keertje lekker. Deze hier. Hey, actrice. Kleine actrice. Het is op dit moment woensdag en dit is mijn outfit van vandaag. Ik heb wat spullen aan van de Essential collectie. Namelijk mijn Charla blouse, mijn Lucy broek, mijn riem van Suède en mijn Suedine laarzen, de Flory boots. Het zit allemaal super lekker. Ik heb het gecombineerd met een jasje uit een oudere collectie, dus die is niet meer verkrijgbaar. En mijn Fendi tas die ik van Nick had gekregen voor Valentine's. Alright, ik ga richting kantoor. We hebben vanmiddag een superleuke afspraak met Dionne en Robin van Friends of the Brands. En dan gaan we het hebben over iets heel leuks dat we samen gaan doen. Ietsjes later dit jaar, dus daar horen jullie binnenkort meer over. Oh ja, ik moet trouwens nog één dingetje laten zien. Want op 1 mei waren Nick en ik 4 jaar samen en ik had een cadeautje voor hem gekocht, meerdere. Maar één daarvan is dit apparaat. Hey Google! Kan je me vertellen wat voor weer het wordt vandaag? Vandaag zijn er buien in Amsterdam met een voorspeld maximum van 12 en een minimum van 7. Het is op dit moment 11 met buien.
Alright. Thanks Google. Oké, ik vind dit dus een mooi apparaat. En mijn boodschap aan Nick met dit cadeau was eindelijk iemand in huis om te commanderen. Want je doet dus zo. Hey Google, speel Spotify af. Oké, muziek op Spotify. Alsjeblieft. Ze zegt ook nog eens alsjeblieft. Oké, dit is mijn laatst opgespeelde album van Jennifer Lopez. Oké, Google, stop. Nou, dat is een beetje. En zo kan je dus van alles aan haar vragen. En je kan er alles op aansluiten in huis. Allerlei elektrische apparaten en je Sonos apparatuur, je lampen, alles kan je erop aansluiten. En dan kan je dus van alles aan en uitzetten en dingen vragen. En nou, het leek mij wel een geschikt cadeau voor Nick, aangezien hij van commanderen houdt en ik toch nooit naar hem luister. Goed, naar kantoor. Wat heb ik hier voor moois gekregen van Yves Saint Laurent? Eens even kijken hoor. Ook nog eens met mijn favoriete bloem, de peony. Thanks, folk. Super nice. Kan ik weer lekker twinnen met mijn mini. Oh nee, Lexie, heb je zo'n honger? Heb jij zo'n honger? Yummy, yummy, yummy. Hey, ik ben moe, hè. Je moet zo slapen. Wil jij nog eens mama zeggen? Nee, je wil eten. Maar jij kan mama zeggen, hè? Ik heb het gehoord. En oma ook. Op commando. Mama. Nee, nu wil je eten. Ze heeft echt een hele drukke dag gehad. Super vrolijk de hele dag. En nu is ze dus super moe van al het spelen. Dus ze is een beetje chagrijnig, hè? Ja, mama moest nog heel het hapje maken. Het duurde een beetje lang, hè? Ik doe het ook allemaal zelf. Met mama allemaal vers. Ja. Even aan Google vragen. Hey Google. Hoe laat speelt Ajax vanavond? Ik weet nog niet hoe ik hierbij kan helpen. Seriously? Waarom weet je dat niet? Hey Google. Hoe laat speelt Ajax vanavond? Vandaag speelt Ajax tegen Tottenham in Amsterdam om 9 uur. Kijk, daar heb ik wat aan. Thanks, thanks Google. You gotta focus on the fun side.